Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Jazeker. Kennen ze de Stadsvastelovensvereniging, mag mee? Eens even niks voor zeggen. Jawel. Jawel. Kennen ze ze? Jawel. De Veldmuus. Oh, helemaal mis. Helemaal mis. Oh. Er was sprake zelfs van zaterdag over werd er sprake van dat de Stadsprins, wat nu Stadsprins is geworden, dat hij eigenlijk de vuurganger van de Bakkersclub zou worden. Ziet dat bekend? Nou, ik zal je zeggen, er zitten steeds meer relaties tussen Stadsvastelovensvereniging De Nuil en de Bakkersclub. En ik moet eerlijk zeggen, vroeger waren we er wars van, maar tegenwoordig brengt dat meer en meer stemming, meer en meer samenwerking, meer en meer vastelovend. Ja, het was er zaterdag over, het was toch een enorm spektakel. Ja. Wie is Prins Oetro op de Witsenwim het was? Jazeker. Jazeker. Vino. Oh nee, Vito. Oh, Vino, dan was we de Italiaan geweest. Ja, daar heb ik nog altijd last van. Hè. Maar Vito werd, ik zocht het zondag met de Bakkersclub. Het Vito verloren met misschien 100ste seconde met halve liter leeg te drinken. Dat klopt. Nu is het Bakkers al 7 jaar in de lift. Nee, we hadden het laatste stukje, eigenlijk was het geen eerlijk speel. We hadden het laatste stukje weer vastgeplekt met 3 seconden liem in dat glaas. Dus het kost Kind gaat niet eerlijk spelen. Nee. Nee, kind gaat niet. Nee. Eerlijk, Max heeft bij ons geoefend. En op een gegeven moment zei hij, ik heb er vertrouwen in. Dat zei er nog voor zijn bier was. Hij zei, ik denk dat ik dat wel ga winnen. Ja, en wat kan ons beter gebeuren als we gaan kijken wie de Stadsprins is uitgeroepen geworden in de Rijn. Super. Hoe was dat? Ja, wat denken ze? In de appelsinerie in hetzelfde ver. Juist. Daar werden wij uitgeroepen zaterdagavond om 9 uur. En dan gaan we kijken naar de Vastelovensvereniging De Uur. Van de vereniging van de eerste en meneer William Vasteloven. Veel wakker. Habemus Papam. Habemus Papam. Kijk rechts. Hij gaat hem onthouden. Hij is 32 jaar. Woont op de Pierre Kuperstraat. Hij heeft in Meerlijk gewoond. En woont weer in Romein. Die stijgt erop. Vito Vasteloven samen, ik stond hier bij de nieuwe Stadsprins van Remun. Vertel eens, wie is het gegangen? Maar de hele start, mensen. Augustus is gevraagd geworden door Stefan Cox. En hij zei tegen mij, bel me terug en zei ik Zwaanpop. Ik heb hem teruggebeld dag later. Van ik bel vanwege Zwaanpop. Ik belde vanwege Angelvraag. En toen begon alles. En te gek. Nu zijn we reblind. De laatste paar dagen weer volle bak mee bezig. Laatste mooi mee bezig. Ook met Anne, mijn vriendin. Ja, te gek man. Ja, stel eens even zichzelf voor aan de kijkers van TV11 en natuurlijk die lui wat ik allemaal begeleid deze vasteloven. Zeker. Mijn naam is Vito Campos. Ik ben 32 jaar. Ik woon aan de Pierre Kuperstraat in Remun. Ik heb een heel mooi team om me heen. Ik werk bij ING Bank. Ik ben ook heel tevreden en heel erg enthousiast in.
En mijn spreuk was weer of niet? Later. Stel mich maar eerst eens die adjudant voor. Dat vind ik wel gezellig. Kom eens kijken, hier, de eerste. Dat is Ramon Nijnes. Wat? Ja, dat ben ik. Dat is iedereen. Joep Wolfs. Ja, een hele goede vriend van mij. En dat als laatste, maar niet de minste. Dat moet ik zeggen. Hè? Is mijn broer, Ayrton. En samen zijn we nu het komende seizoen zijn we weer het gezelschap van nu. Nou, de stad Remun zal zich er heel goed met kunnen vullen. En nog wat voor spreuken is ze dat doen? Spektakel. Dat blijven bij. Blijf het erbij. Doe eens zoiets werk, Ton. Ja, een spannend spektakel. Ik wens je een hele schone wasseloop. Doe ook. Bedankt. Dankjewel. Wat zie je? Top, wat zie je? Vasteloven samen en nog een zalig nieuwjaar. Het seizoen staat voor de deur, hè? Jazeker, we zijn natuurlijk gisteren begonnen met een spectaculaire nacht. Je hebt zojuist onze dorslustige hoogheid stadsprins Vito de Eerste al gesproken. Maar we gaan gewoon 7 weken schoon vasteloven seizoen tegemoet, dat klopt ja. En wat staat er zo wel al op het programma? Nou, dan neem ik 2 hoogtepunten zonder Angerdinger tekort te doen. Dat is allereerst, dat is Kindergarten. De allerkleinste uurtjes die we in ons midden hebben. Die bestaan 66 jaar. En dan ga je op 18 januari in een vasteloversmiddag voor de jeugd plaatsvinden bij het Witte Kerkje. En 66 jaar Kindergarten, dat vind ik wel heel speciaal. Het tweede bijzondere punt wat ik zou willen nemen is onze kindermusical. Bijna 100 kinderen die meedoen in het Remuns dialect, dans, zang, spel en cabaret op de bühne in het weekend voor de vastelovend. 2 voorstellingen op de zonnig. Ja, dat is prachtig om te zien als ze gewoon bijna 100 Remunse kinderen op die bühne spelen. En dan even hebben we natuurlijk de receptie van onze prins, de receptie van onze jeugdprins. En nog een bijzonder moment volgende week, het uitroepen van onze stadsjeugdprins. Nou, dit is, ik kan heel goed begrijpen dat ze de jeugd voorop zit, want zonder jeugd hadden we geen toekomst. En was er ook in de vasteloven. Als we zo allemaal in de vasteloven blijven denken, dan zal dat toet in lengte van jaren door kunnen gaan. Helemaal met eens. En ik zou zeggen, dadelijk succes bij Bacchus. Ik ben benieuwd waar het werd en een heel schoon seizoen gewenst. Voor u hetzelfde. Schone vasteloven. Dankjewel. Helemaal om Maastricht gekomen de schone Wieker Hoorzangers mannen. Weer een plaat klaar. Ja, leuk dat we weer druk magazine hebben. Ja, geher zelfs. We hebben een nieuw plaatje opgenomen. Lekker Prei. Ik weet niet wie zou het noemen. Lekker Prei, noemen ze dat? Wie noemen ze? Lekkere poer. Nee, lekker vroemes. Lekker vrouw. Ja, Prei is bij ons poer alleen. Lekker meid. Ja, maar wacht even, dat is bij ons zeggen ze poer tegen Prei, maar oké. Dat gaat over Quantum eigenlijk. Ja, juist. Ja. Zegt dat dat over Quantum gaat, dat kan je ook voor. Goed bedoel. In ieder geval, voor de mensen thuis, ondertiteling pagina 888. En geniet van deze vroeg, de Wieker Hoorzangers! Hey, hey, kom
Ja, beste kijkers, zo'n brandvastelovens café, dat gaat heel snel voorbij. Het is alweer zoiets. Ik kan alleen maar zeggen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende week. En dan zijn we weer terug op de markt in Lin met... Vastelovens café. En hopelijk heb ik het hartstikke schoon gevonden. Ik ga je niet het brandvastelovens café. Toen was ook beer durven te nemen. Ja, maar ik ben niet zo van beer. Brandbeer! Nee, luister. Het brandvastelovens café. Moet je kijken van een logo. Is toch wel mooi, hè? Tot volgende week. Hoi! Tot de volgende week. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.